Op naar Garnwerd. Het was de wind die opstak en de wolken wijd de verte in joeg. Het waren de koeien over het betonpad. Hoeven ketsten oog in oog met de Groningen blaarkop en een verdwaalde roodbonte emmerij. De stal wachtte af, met melkmachine en pulserende nappen. En wij ook. We waren afgestapt en hingen over onze fietsen, stuurloos. En je vroeg te blijven waar we gebleven waren. Ik was er stil van, zo stil als het kerkje bij Oostum op een doordeweekse dag. Dit was de beste vraag in jaren, de mooiste zin in tijden en wij stonden daar, oog in oog. Met voeten half in opgedroogde koeiendrek en bleven bij elkaar tot de boer op zijn kwad de laatste koeien naar binnen joeg.